Volendam en Cambuur strijden om toppositie. Druk bij Harkemasse Boys na een minder seizoenstart. En 2 wereldrecords bij Viersteljepper in Amersfoort. Dit is de Sport in Boppenslag op maandag 12 september. Goeie, in de komende 24 minuten in dit programma weer omtekend voor de Frieske sport van het oude weekend. Maar een soort voetbal, de wedstrijd in de topklasse tussen Harkemasse Boys en Barendrecht. En Harkemasse Boys wacht na 4 wedstrijden nog altijd op de eerste oerwinning. En de schriftgeleerden vertellen u dat dat een negatief record is. Verder de voetbalvrouwen van Sportclub Heerenveen. En die hebben een prima start van de competitie en 4 leppen. Want in Amersfoort sprongen de leppers alle records werkelijk uit te boeken. Dat aan zijn. Nou eerst omtekend voor de topper in de Jupiler League. Sportclub Cambuur en Volendam hebben dit seizoen beide de ambitie om voor de prijzen te spelen. Juster troffen beide ploegen elkaar in Volendam en de winnaar die sluit aan bij de top 3. Voor Cambuur is dat een lastige opgifte, want de laatste oerwinning in Volendam dateert alweer van 10 jaar. Volendam en Cambuur maken er een mooie iepen wedstrijd van. Beide ploegen spelen onvallend. En dit is Jack Tuyp, de gevaarlijke man bij Volendam. Uit paas op Nick Tol. Het eerste schot van de wedstrijd wordt eenvoudig pakt door Marco Bizot. Van der Heijden naar Turk. Rond te luid bij Bob Schepers aan de linkerkant. Scherpe vastzet en bij de tweede peel zit Melvin de Leeuw met een kopbal. En het is 1-0 voor Cambuur. Na 9 minuten spelen. Het is de eerste officiële goal van Melvin de Leeuw in het shirt van Cambuur. Hij kan deze simmeroer van RBC, mast even wachten op zijn eerste goal. Hij maakt het hem in Volendam. Gerry Koning. Maar de paas op Ahahoui. Dat zit Drost, dat zit net goed op te letten. Dus kan Ahahoui verder. In het strafschopgebied, daar zit Jack Tuyp. Ja, om hier rond, maar dat docht Cambuur wel en dan is het 1-1. 2 minuten na de openingstreffer is het alweer gelijk. Voor de wedstrijd werd Tuyp nog in het zintje zetten vanwege zijn 100ste goal voor Volendam. En nu is het dus weer raak. Bakker. De Leeuw draait 100 voeten bij Koning. De Leeuw maakt schot, maar de redding van Robin Ruiter. Zak golft het spul heen en weer in de openingsfase. De corner van Bakker. Heese wordt vasthouden en wat docht Blom. De schietzochter. Hij houdt een pengel van Cambuur. Tuyp houdt Heese vast aan het shirt, maar die gaat wel heel gewillig naar de groen. Bakker is de specialist. Hij scoorde al 2 keer van een halve meter en ook deze gaat er veilig zien. 2-1 voor Cambuur. Kruis, maar de goede actie. Gerry Koning van de achterlijn, maar de vastzet. Kopbal van Kramer, maar de redding van Marco Bizot. De keeper van Cambuur houdt de vastsprong vast. Zocht ook oud-Cambuur-trainer Gert Kruis, nu op de bank bij Volendam. Lindenberg, Kramer werkt het van de laan naar de groen. Dan kan er een grote kans komen voor Jack Tuyp. Hield nog vrij, maar hij jost de bal oer. Prima mogelijkheid voor de topscutter van Volendam. Turk, slordig, verspeelt hem aan Jack Tuyp. En Tuyp, maar de goede actie. Verskaft hem zelfs wat ruimte voor het schot, wat jocht op Bizot aangeeft. Maar Cambuur is waskogen aan het begin van de tweede helft. Volendam op jacht naar de leaguemaker. Lindenberg. Weer naar Tuyp. Handig voorbij Leon Heese. En weer is het Bizot die in het paas zit. Het is een keeper die punten pakt van zijn ploeg. Marco Bizot. Dominique van Dijk. Inbracht terug Gert Kruis. Dus het maar bakken naar onderen komt in Volendam. Bizot, wat dochter, hij helpt Kramer onderuit. Er zit een pengel voor Volendam. Nee, Blom jouwt Giel om Kramer voor een zwalbe. En daarmee Cambuur net klaaien, want dit hier ook wel oorzaak pakken kind. Bizot rekt de bal net en Kramer wol. Geluk dus voor Bizot. Heese en dan in de rondte achter de verdediging van Volendam dat alle risico's neemt. Sander van der Heijden. Bakker is mooi opkom. Is dit de beslissing? Bakker, ja, 3-1 voor Cambuur. De Lijouter steen onder druk, maar counter hier naar een rommere vastsprong. Erik Bakker maakt zijn tweede van de wedstrijd op onjaan van Sander van der Heijden. Van der Heijden ramt de bal op goed geluk naar Varenta. En dan pikt Dissels de bal daarop. En dan is het wachten op de ontsluiting die er komt vanuit het middenveld bij Cambuur. In de oren van Erik Bakker, zijn treden van de wedstrijd, jawel! 4-1 naar de definitieve beslissing.
Dissels behoudt het oersjoch en Bakker maakt het prima aan. En dan vanzelfs de blitzkip op de bank bij Cambuur. Maar het is een mooie rommeloverwinning op Volendam. De cijfers binkrees, maar de fjouwerien is wel wat flatteerd. Man van de wedstrijd is vanzelfs Erik Bakker met 3 doelpunten. Ja, vrij uniek natuurlijk. Ik heb het wel 1 keer eerder gedaan met Zwolle. Maar nee, 3 keer scoren doe je niet elke week. Ja, dat is gewoon goed dat het er allemaal zo uitkomt. En daar hebben we gewoon geoefend op trainingen. Dus ja, dat is heerlijk, gewoon ook voor vertrouwen. De mooiste wedstrijd tot nu toe dit seizoen? Ja, 4 doelpunten, dat is niet niks. En ja, verdedigd hebben we ook weinig weggegeven, dus dat is wel heerlijk inderdaad. Ja. Was het geflatteerd, de 4-1 eindstand? Ja, ik denk wel een beetje. De tweede helft drukt Volendam heel erg en wij worden heel erg naar achter gedrukt. Dat wij ook te snel de bal weer kwijt zijn in de tweede helft, waardoor we ook heel erg onder druk komen. Daarna verzuim je eigenlijk de nekslag toe te dienen. Je krijgt mogelijkheden in een omschakelingsmoment door voetballend op het middenveld door te komen. En dan zijn we veel te slordig in de eindpaas. Ja, waardoor het 1-2 blijft en Volendam hoop blijft houden. En op het moment dat we de 1-3 maken is eigenlijk die wedstrijd gespeeld en speel je hem zeer professioneel uit. Ja, dat is wel heel lekker. Voor de wedstrijd zeiden we ook, als we deze winnen dan staan we gewoon top 3. En dan sta je er gewoon bij. Dus dat was een belangrijke wedstrijd voor ons om aansluiting te krijgen met die top 3. En dus daarom is het wel een klein feestje nu. De stoorn in de Jupiler League. Cambuur is toch deze oefening klommen naar het derde plak. Het had liekevolle punten als FC Zwolle en Willem II. Maar Zwolle speelt Joen nog in Helmond Sport. Eindhoven die is nog altijd te koper in met 13 punten. En komende vreed dan met Cambuur opzitten met de nummer 14. En dat is Dordrecht. We gaan een klasse leger naar de amateurs in de topklasse. Met maar 1 punt uit 4 wedstrijden kunnen we praten van een teleurstellende competitiestart van Harkemasse Boys. Vooral de 3 wedstrijden in 8 dagen die het alle 3 verlengen, dat kwam het on. En het is inherent onder de voetballerij, maar dan begint ook op Sportpark De Bosk het gemor. Toch maakt trainer Wiep Rodenhuis hem nog net al te druk. Ik kan begrijpen op het moment dat je er 3 in een week verliest. Ja, dat men vraagtekens gaat krijgen bij de manier van werken, de manier van doen en laten. Dat hoort bij voetbal, daar moet ik niet benauwd voor wezen. En nogmaals, ik heb er 100% vertrouwen in. De mensen van de club hebben daar 100% vertrouwen in. Ja, wat heb ik nog meer kan ik niet wensen. Ja, en dan naar de chinstander Barendrecht, want zij kennen ook een drege start van de competitie. Ze hebben maar 1 punt meer als Harkemasse Boys. Voor beide ploegen yield dus on of oorjekje. Beide ploegen spelen mooi het mes op een kiel. En dat had te krijgen met die teleurstellende start van de competitie. Het is in de beginfase goed te zien dat er druk zit op deze wedstrijd. Drege opbouw, Harkemasse Boys kan die bal net kwijt. En dat is betieden geknoei. In dit geval Reinder Slager. Rombouts. Dit is een aardige stekpaas van Van Eiken naar Valkenstein. Shot er gevaarlijk uit. Het is de eerste echte mogelijkheid in de wedstrijd. Valkenstein rekt het ziet net. En vooral Roelof de Jong, daar aan de linkerkant, had het dreig maar zien directe chinstander. Dit shot er net goed uit. Werkman levert Samarien en dan het schot van Rombouts. Prima redding van Jacob de Vries. Bergsma dan. In 1 keer verlengen van Van der Meulen naar Harvey Bishop. Van der Velde, mooi de redding. De eerste keer dat Harkemasse Boys echt gevaarlijk en dreigend is. Na een jaloere voetbal. Bergsma. Oebeleskokker. Hij kan misschien gevaarlijk wezen. Schokker, wat zei ik? Het is een doelpunt van Oebeleskokker. Want Barendrecht had dan misschien wel de betere kansen. Meer balbezit. Maar ja, Harkemasse Boys had vanzelfs Oebeleskokker. Prachtig doelpunt. Slager. Bij Eleveld. Iets wat gelukkig nog Harvey Bishop. Skokker voor de goal. Dit maakt een wezen, de 2-0. Maar Oebeleskokker maakt het alleen nog mooie doelpunten. Roelof de Jong. Eleveld. Oh, knap. Fraai. Technisch vaardig van Erik Eleveld. Maar hij is helemaal alleenig tussen 3 man. En dan maakt het Huizen uiteindelijk de overtreding. En daar is Eleveld net rouwig om. Van der Meulen. Kind dit. Roel van der Meulen. Op een lotte. Pech voor Harkemasse Boys.
Rijnwijk. Prachtige paas van achteruit van Van der Meulen naar Oebelus Kokker. Is Salas kwiet zien direct de chest onder met een mooie sleepbeweging. En hoe is het mogelijk? Het is de 2-0 van Oebelus Kokker. De man van de momenten, die het haast altijd beslissend binnen. En ik nou weer de 2-0 van Oebelus Kokker. Hij is toch de man die het zwarget voor rest in de ploeg. Bisschop, lichtjes tikken. En op een vrije trap. Nou, dan maak je Roel van der Meulen nog een keer beziekje. Van der Meulen, nou de redding. En daar Erik Eleveld, mij de 3-0. Van der Velde kan die bal nog wel fotboksen. Maar ja, dan komt die bal pardoes op de holle van Erik Eleveld. Het is een echte spitsengoal. Bij gebrek aan een echte spits zit Erik Eleveld in de punt van de onval. Iets wat niet gedwongen. Maar het is wel een echt spitsendoelpunt. Yilmaz. Nee, Tabbers. Kruik. Waarom? Nee, Tabbers. Jacob de Vries. Bal is nog net vat. De Lange, de invaller op een lotte. Hoe is het mogelijk? Invaller De Lange. Valkenstein. Prachtige actie trouwens van deze jongen. Valkenstein voorbij Roelof de Jong. Dit is Yilmaz. Sivasset komt bij Breinburg. Breinburg met de actie. Prima optreden van Werkman. Maar let op, de trap in de beweging van Breinburg richting Arjen Bergsma. Ontzettend dom en skizochter Fikkert kind dan eens neer dwan. Ja, de rode kaart. En Barendrecht maakt verder met Simon omdat Breinburg hem geen lid. Zitten in de slotfase. Barendrecht misschien nog één keer. Een laatste oprisping. Dit is invaller De Lange. Maar zien inzet wordt van de doellijne helle toch Reinder Slager. Harkemasse Boys wint met 3-0. En dat is dus de eerste oorwinning van dit seizoen van Harkemasse Boys. En ook nog eens een keer 3 doelpunten. En dat dus van een ploeg die nog altijd op jacht is naar een nieuwe spits. Want de gelegenheidsspits Erik Eleveld dit seizoen oerkwam van WKE. Maar die maken Aroene Snun wel zijn eerste doelpunt dus voor Harkemasse Boys. Ik heb gescoord. Ik liep er gewoon tegenaan met mijn kop, zeg maar. Die bal, die vrije bal van Roel, geloof ik. Wat nou? Harkemasse Boys geen spitsen. Hij staat er al. Ja, wie weet. Ja, als we volgende week weer zo spelen, dan maak ik er weer een. De doelpunten vallen op een goede momenten en dan is het kwartier of jouweren. En 6 shotten verroten weer in één keer heel oors uit. Op dit moment staat de ranglijst en dan sta je er heel erg goed bij. Maar je moet verder zien dan deze wedstrijd alleen. En dan moet je toch eens in de 2 weken moet je toch je puntjes pakken. Want anders dan blijft het steeds een kwestie van afhaken, aanhaken. Dus er is nog wel behoorlijk wat werk aan de winkel. Ja, nee, maar dat is ook maar prima. Want anders dan komt vandaag de tent die sluit en ga ik naar huis. Hè. Te staan in de topklasse Spakenburg gaat met 12 punten uit 4 spelenwedstrijden onder leiding. Rijnsburgse Boys en Genemuiden die volg je allebei op 1 punt. Harkemasse Boys vinden wij waarom even tellen op het 11e plak. En takkenwieken dan speelt de ploeg de uitwedstrijd tegen koprenner Spakenburg. Hutfietser Pieter Wening van de Harkema zit in de definitieve selectie van het wereldkampioenschap Hutfietsen in Denemarken. Het is voor de 30-jarige Rabo-renner voor het eerst zo'n 6 jaar dat hij weer selecteren is voor het WK. De laatste keer wie in 2005 in Madrid. Van de middag maakte bondscoach Leo van Vliet de definitieve selectie bekend. Leo Westra van de 10 wie jeder als selecteren voor het WK tijdrijden. Martin Ketellapper is nu voor de 3e keer Nederlands kampioen op 100 kilometer worden. De zo'n 20-jarige Ljouwerter verbeterde en passant ook nog zijn PR daar zo'n uren 26 minuten en 44 seconden. De enige concurrent van Ketellapper, Bram van Rijswijk, was na een te vlugge start op Jan. De Philips Sport kreeg sneun in Hartje Amersfoort de kans grenzen te verlezen en records te verbreken. De Red Bull Fiesta Lepper slag erin om de topleppers van Nederland bij een waar te samelen en hadden uit de dagen verder te springen als eer. En dat slagen, zowel bij de mannen als bij de vrouwen, waar het historisch kreun met neer vertoonde afstanden. De tweede editie van de Fiesta Lepper die is opgebouwd in dit schilderachtige decor. De monumentale koppelpoort in het centrum van Amersfoort. 15 mannen en 8 vrouwen mochten bezoeken om de bestaande nationale records te verbreken. Bij de vrouwen staat dat op 16,74 meter, opname van Demfie van Rooyen. Bij de mannen staat dat op name van Bart Helmholt met 21,51 meter.
Wat denk je dat hier mogelijk is, Joert? Dan van hem 2086 in de kwalificatie. Ja, dat is gewoon al heel simpel. Nog een volledige klimslag roer in de stok. Het klinkt heel vreemd en het voelt ook heel vreemd op de seizoen, maar 22 heel maar springen kunnen hier. Dit is Rens Blom in het green. Jeder wereldkampioen polstok heegspringen. En hij is in training west bij Jacco de Groot om eens te zien of hij dit vak echt versteert. Vierleppen, heeft dat volgens jou raakvlakken met atletiek? Ja, natuurlijk. Het is een flinke aanloop, kracht, snelheid. Dat is precies wat we in de atletiek allemaal nodig hebben. En Rens Blom had toch wel wat onlezen, want van de 3 atleten is hij de beste met 14,86 meter. En dan kunnen we eens opmaatje voor het spektakel van de mooie. 15 toppers hier herplaatst. En daarvan moeten er in de eerste ronde al zo'n aanvallen. De 18 oerbluwen, dat ben onder andere deze Age Hulder. Hij springt in de hele finale 19 meter tolven. En met afwachten dat genoeg is, want maar 1 sprong is er in die hele finale om je te plaatsen. En Bart Helmholt laat zien dat hij het net verleerd is. 21 meter 18. Dat betekent een veilige afstand. Hannes Carion, die doet echt goede zaken. Die komt aan 19 meter 61 en gaat als derde de finale in. En de grote orenfavoriet is Jacco de Groot. Hij dus maar 1 sprong en dat gaat knap. 20-54, dus alle favorieten zitten in de finale. En het massaal aanwezig publiek zeggen dan de 4 finalisten bij de vrouwen. Ien Friezinnen zit erbij, Anna-Jet Leijenaar. En ze wil nog heel graag een keer zien laten wat ze kan. En dat is heel wat. 16-31, dat is de leading in eerste instantie. Maar er komt een tweede finale ronde. En daarin is deze Dimfie Verrooyen 4 wij de beste. Zij leert een nieuw record van 16 meter 96. Haast 17 meter. En dat is een officieus vrouwenrecord. Anna-Jet Leijenaar wordt kreeg treden. Breelt dit naar meer? Ja, het is gewoon zo'n kick. Het is echt leuk. Ja. Ik merk zelf dat je volle bed te springen. Iedereen ziet je aan te moedigen. En zeker wil je dit nog een keer doen. Echt. En dan moet het zonnebed verlengd worden. Dat is nee. Het zonnebed van 14 bij 100 meter kan verschoot worden. En het wordt zo vier verplaatst dat er 18 meter water komt tussen de skans en het zonnebed. Vorig jaar gingen we 12 of 13 meter wetten natuurlijk. En nu in de finale 18 meter. Ja, dat jouwt natuurlijk wel een extra dimensie. En dat motiveert ik natuurlijk om nog volle verder te springen. Je staat op die schans, je kijkt naar de overkant en je ziet 18 meter water voor je. Nou, daar schrik je ervoor. Het voorbeeld werd genoemd over de oude Rijn springen, maar dat hebben we zeker gedaan vandaag. Dus ja, dat is wel cool. Het klapstuk. 2 finale pogingen. De eerste is hier van Jacco de Groot. En die zit wel aardig heeg in de stok. Die kan haast de tapje pakken, maar je dik een eind uit koers. Zet wel de eerste afstanddeel ondanta. 20 meter 66. Maar ja, hij weet zelf wel, er komen nog een paar kanjers naar mee. Een van die kanjers is Hannes Carion. Die het heel knap in die wedstrijd zit. Hij corrigeert hier goed. Je krijgt wat te vlug, maar komt vol verder als Jacco. 20 meter 86. En dat is een knappe uitgangspositie. Maar nog 1 man krijgt de kans om daar wat om te doen. En net de meeste. Hij is al grote recordhouder met 21-51. En wat is er dan mogelijk op de batten hier in Amersfoort? Hij hiel aan 29 meter, hij hiel aan 21 meter. Maar ja, die tellen alle net. Maar dit gaat volle verder. Dit is de eerste sprong oer de 22 meter. Het nieuwe record komt op 22 meter 34. Voor het eerste sprong, het klappen we. Hij stond weer mooi stil en tijd om zijn 14 meter stok uit te klimmen. Ja. Dat is nog bijna een meter hoger als dat normaal is. Dan verneemt ze de kribbels al wel. Dat kon wel heel veel wezen. En dit zit helemaal los van uw 4 seizoen natuurlijk. Mijn 21-51 is nog steeds mijn mooiste sprong ooit. Deze had dat net vervangen. Maar het is wel heel mooi hè? Om voor zoveel publiek je zulke sprongen te maken. Dat is fantastisch. Het biedt een Lieds wonder dat het vrouwenvoetbalteam van Sportclub Heerenveen nog meedocht in de Eredivisie. Eind vorig seizoen woer de club ommers net meer verder. Maar ouders en speelsters ze lieten er net bij zitten en gingen op ziek naar vooral yield. Mijn prachtig resultaat, want nu is er zelfs een oerskot op de begrutting. Vooralgaand aan de wedstrijd in de FC Zwolle presenteerde de ploeg hem Arone Vreed al in het Abelensta stadion.
Een Jellierlien liep het erop dat het vrouwensvoetbal in Heerenveen een 7e jaar zoekt. Sportclub Heerenveen lust de stekker uit het damesteam. Directeur Robert Veenstra verwoordde het vreed een beetje vreemd. Een van die goede besluiten die wij hebben genomen is vorig jaar, ik geloof dat het in mei was, om te stoppen met het damesvoetbal. Nevens Veenstra moest er wat verscherren worden om het vrouwensvoetbal van Friesland, maar ook van Nederland te behouden. Daarom hebben we het echt dien op een moment dat er nog discussie mogelijk weer. Zo, als we dat dien hier op het moment dat het echt aanraan weer, ja, dan koest ik niks meer bereiken. Maar dat kon nou nog wel, want we zien het nog correct van de deadline van het stopje. En nogmaals, wij wisten natuurlijk echt donders goed dat als Heerenveen stoppen zou, dat dan echt de hele league voort weer. Dus dat hebben wij echt wel als pressiemiddel echt broekt om iedereen ervan gewist te maken dat het serieus is. Om 4:12 kwam de trein op gang. De sponsorcommissie bestaande uit ouders zette de speelseizoen het werk. Maar het bleek opmerkelijk dat de dames zelfs voor haar een reddingszwartje moesten. Ja, klopt. Dat is ook zo. Toen we het hoorden, toen kregen we nog een kans van onze sponsorcommissie. Die had het aan ons doorgegeven. Nou, toen zijn we heel erg achter sponsoren aangegaan. Dus ja, zo hebben we het eigenlijk weer op de been geholpen. En dat is alleen maar mooi, want als het allemaal weg was geweest, dan had je in de hoofdklasse weer moeten voetballen. Nou, en dat is al een stukje lager niveau. Om nog verstere grond onder de voeten te krijgen en om naar de toekomst continuïteit te borgen, is er een comité van aanbeveling in het leven geroepen. Meester Wim Anker loopt daarin de karre. Ik ben onder de indruk van die reddingsactie die de vrouw zelf start binnen toen het 3 miste ging. En ik volgde het team natuurlijk qua uitslagen al in de kranten. En ik ben wel onder de indruk van het vrouwensvoetbal. Toch Vera Pauw in het nationale team. Die wedstrijd die kwam eindelijk een keer rechtstreeks op televisie. En dat vond ik wel een mooi moment. En nou ja, nou zijn er problemen. Er moet meer aandacht komen, er moet meer geld komen. En toen hebben ze mij benaderen. En toen heb ik gezegd, laten we maar zo met tafel gaan. Commissie van aanbeveling, ja, wat heb je in de Holland te doen? We zijn we willen 4 dingen bereiken. Dat is A, het opzetten van die commissie. Het is een soort fjouwertrapsraket. B, 1 september gaan we naar de directie, naar Robert Veenstra van Heerenveen, om daar goed mee te praten over de toekomst. In tweede plaats willen wij om de tafel met wichtige clubs als Utrecht, Twente, om een breed draagvlak te krijgen. En dan mijn zware delegatie. En dan denken wij aan Riemen van der Velde naar Zeist. Want kijk, Zeist, daar zit de macht en daar zit het geld. En als je die niet mee hebt, dan bereik je niks. Sadouane binnen er nog 2 adviseurs onder het team te jekken. Fabbe de Haan en Riemer van der Velde. Maar deze man had het comité naar zichzelf hoopje 2 brekkiezers om de KNVB in Zeist van het slot te krijgen. En zowel in 2013 was het Europees kampioenschap hier. Dan had je dus een goed vrouwenteam. En volgens mij is het zo dat als je dan goed presteert, jou dat vrouwenvoetbal en famkesvoetbal ik een geweldige trouw in de reg. Nou ja, daar had alles behoefte aan. Dat is gewoon zo. En dat je het show in Boeteland, in Engeland, in Frankrijk, in Duitsland en de Scandinavische landen hoe tegen hier, dan werden ze wij het herkennen. Wij zijn er ook voetbal aan. Dus er is een maatschappelijke noodzaak van vrouwensvoetbal. Ja, ze willen hartstikke graag voetballen. Nou ja, dan maak je de gelegenheid om te doen. En op het moment dat je door je hebt er topvoetbal bij. Nou, dan moet je dat dan ook ontwikkelen. En zo lijkt het erop dat het vrouwensvoetbal redden is. En dat de kans op misleiding nog net al te groot meer is. Dit is denk ik de impuls en de stimulans die we nodig hebben om die volgende stap te zetten. En daarom ben ik tiergewies met het feit dat we nou een comité van aanbeveling hebben. We hebben een professionele staf, een professionele trainer, Maarten de Jong teammanager. Ja, als dat nou net goed komt, dan weet ik het echt net. Nou, stel je voor dat we nou jonge wedstrijd hier in Tuvalu en de Frali. Wat was de uitslag? Nee, ik denk dat Tuvalu het winnen zou. Net Tuvalu, maar Zwolle wie nooit de presentatie vreet die jong de tjeenstander. En Heerenveen kwam na 4 minuten op voorsprong. Terug naar Ziele van Eyck, 1-0. Lisanne Vermeulen van Zwolle maakt het dan 1 minuut later de liekmaker. Maar dan is het Wendy Mulder van Heerenveen die de 2 op het boord zet. Zwolle maakt het dan bij 2 gelijk. Maar dan is het Nanziele van Eyck in de tweede helft een mooi een prachtig hakje de 3-2. Vivian Miedema maakt er dan ook nog 4-2 van. Een paar minuten van het aankomt Zwolle rond dat 4-3. Maar de 3 punten bij binnen. En Heerenveen is nog deelkoprenner maar 6 punten. De doelstelling is duidelijk dat je bij de eerste 3 wil eindigen. En ik denk dat Twente en Den Haag het uit gaan maken wie kampioen wordt. Nou, de Heerenveen is denk ik net aan het bouwen en met een hele jonge ploeg. Maar als je die een paar jaar bij elkaar kan houden, dan kan het iets heel moois uitleveren.
En dat zag hier de sport op deze manier. Nou, daar is Kiewisjen vanzelfs naar het Frieske Nijs in Joert. Nog een hele gezellige dag.